Ik ben Plautdiesch. Ik wil vandaag een video maken. En mij gaat het schijn, mij vreet dat God heeft mij deze goef gegeven. En ik wil de goef gebruiken, zodat het kan zegen zijn voor die. Voor ik een video naga, wil ik die vragen, als die wilt op mijn YouTube channel, dat die wilt subscribeert bent. Dan wil ik me zo vragen wanneer dat doet. Druk op den rode subscriber op. Zo, veel dank van die dat is. Ik wil die ook hier mijn WhatsApp nummer laten. Zo, schrijf me welke mensagen, dan wil ik me ook zo vragen van die te hier. Zo, we zijn alle Duits. We vertalen alle Plautdiesch. Ik geloof manchmal Plautdiesch, onze spraak, dat is de beste spraak. Wanneer niet, dan moet ik die niet vertalen. Zo, dat gaat schijn. We kunnen kiltje en rieën en al zo'n dingen als dat. Zo wat mijn mama kijken deed. Mijn mama die verstaat zeer van eten te maken. En zo, ik ben broer met mijn mama. En manchmal, mij valt bij wanneer ik ontdenken doe, wat mijn mama kiltje maken deed. Kiltje met schmonvat. Ik weet niet of die zo'n tjaan is. Maar in de wist, wanneer ik eerst kon kiltje eten, dan noemde ik mijn broer in de bar. En we proeven, wer zo de talste zo eten kan, wat het schmonvat wordt wat ontdekt ja. Dat je plus aan die herzaar schijn proeven zijn als dat schmonvat op eens wordt wat ontdekt slagsen. Ik wil die zei, dat schmeckt schijn. Ik wil geen dit mal altijd liggen bij ons die kiltje krijgen. Ik geloof, dan willen we maar alle op bewaren proeven, zo'n wer het talste kunnen. Zo niet denk je zo dat mijn kiltje ben, en vergeet ik ook mes, maar ik wat ik wil van vertalen. Maar ik merk die moed, zoals ik al zei, God heeft mij beroepen. En God heeft mij een bijzondere goef gegeven, omdat ik die kan van Jezus vertellen. En dat wil ik ook met deze video doen. Die als teacher wil ik zo zijn voor mij. Ik ben zo opgewassen, plus de prediker, die kunnen van Jezus vertellen. Maar die kunnen van de Bijbel wat zeggen. Maar de andere mensen, die kunnen niet. En op een stel, ik noem Jezus aan en dan zeg ik dat. Ik kan ook van Jezus vertellen. Ik kan ook andere mensen moed maken. En ik zeg dat God heeft mij bijzonder beroepen en mij de goef gegeven dat ik zo andere mensen van Jezus vertel. En dat evangelium wiederbrengt. En dat ik kan dat licht zijn voor deze wereld. En die dat zijn dat die van God gemerkt bent. En God läuft die. En God gleicht die. En ik mag die van jou zijn, goed met Jezus toe. Dat het zo schijn, dat einer kan Jezus in hart haben. Vielleicht hast du Jesus noch nicht in dein hart bent. Dan wil ik die zeggen, krijg am dag in dein hart nemen. Zo, ik weet niet wat die goef is. God heeft mij deze goef gegeven. En nog veel andere meer. En zo, wat is die goef? Vielleicht is dat op een vorm schaffen. Oder in Geschäft schaffen. Oder in Stuhl. Wat immer dat is. Vielleicht frei besorgen. Wat immer dat alle mag zijn. Dat is een goef van God. En ik wil te die zeggen. Doe dat met vrede. En wanneer du niet zo recht weet wat die goef is, dan doe wat immer die interesseert. Zoals ik al zei, mijn mama, die interesseert te kijken. Zo gleich te eten te maken. Voor mij schijnt kiltje met schmonvat. Zo, wat is die goef? Ik hoop, dit is een zegen geweest voor die. En dit heeft die moed gegeven. Ik wens die schijndag wieder. Gott zegen die.